Oudejaarsdag begon glibberig vanochtend. Gladheid resulteerde in een deels afgesloten A58 en drukte op de eerste hulp. Ik werk hier nu 8 jaar en ik heb dit nog nooit gezien, moet ik heel eerlijk in zijn. En verder in deze laatste Zeeland Nu van 2025. Leegstaande panden omgetoverd tot woning. En bakken tegen de eenzaamheid. Goedenavond. Extreme gladheid vanochtend in delen van Zeeland heeft voor tientallen ongelukken en gewonden gezorgd. De meeste problemen deden zich voor boven de Westerschelde. Een deel van de A58 werd zelfs een tijdje afgesloten. In alle vroegte werden veel automobilisten en voetgangers onaangenaam verrast. Er was code geel afgekondigd, maar het bleek wel heel glad te zijn op sommige wegen en stoepen. In Wemeldingen reed een auto van de weg, terwijl ook in Arnhemuiden een auto van de weg schoof en beschadigd raakte. En ook hier in Leeuwarden bijvoorbeeld was het prijs. Een auto in de sloot. De A58 was tussen Middelburg en knooppunt Stellenplas bij Henkersand na allerlei glijpartijen daarom korte tijd in beide richtingen afgesloten voor verkeer. Rijkswaterstaat stoorde nog eens een keer, testte de weg, waarna die weer werd vrijgegeven. En rond 11 uur vanochtend was de ergste gladheid op de weg weer voorbij. En omdat het dus voornamelijk glad was boven de Westerschelde, bleef het op de eerste hulp van Zorgzaam in Terneuzen redelijk rustig. Maar in het ADRZ in Goes was het echt enorm druk met mensen die gewond binnenkwamen na een valpartij. Vanwege de gladheid was het enorm druk op de spoedeisende hulp hier bij het ADRZ in Goes. De wachtkamer zat vol en er stonden zelfs klapstoelen in de gang. Patiënten hadden zelf geen behoefte om te reageren en de medewerkers hadden hun handen er vol aan. Vanochtend rond 10:30 zaten we al op 63 patiënten. En vorige week woensdag om 10:30 zaten we op 15 patiënten. Dus ik werk hier nu 8 jaar en ik heb dit nog nooit gezien, moet ik heel eerlijk in zijn. Ondanks de enorme drukte had het ziekenhuis in Goes de situatie wel onder controle. We zijn ook in contact met andere ziekenhuizen, omliggende ziekenhuizen. Dus als het nodig is, dan of de ambulance rijdt al naar die ziekenhuizen of we verwijzen patiënten door naar een ander ziekenhuis. Maar we zijn zeker in controle. Maar hoe lang iedereen uiteindelijk in de wachtkamer heeft moeten wachten? Daar kan ik helemaal niks over zeggen. Want er zitten misschien wel mensen tussen die bijvoorbeeld een verdenking van een fractuur hebben, maar niet een fractuur hebben. Die kunnen misschien weer eerder naar huis. Dus ja, daar is eigenlijk niks over te zeggen. Straks het weerbericht voor vannacht en de komende dagen, maar er is gelukkig nog geen waarschuwing voor meer ijzel. Het aantal inwoners in onze provincie is opnieuw gegroeid. Zeeland passeerde dit jaar voor het eerst de grens van 394.000 inwoners. Dat blijkt uit voorlopige cijfers die Omroep Zeeland heeft opgevraagd bij de 13 Zeeuwse gemeenten. In Hulst daalde het aantal inwoners licht, maar in de overige 12 gemeenten steeg het aantal inwoners wel. In Middelburg was dat het sterkst met 315 mensen. En daarna volgen Terneuzen, Goes en Vlissingen. En in Vlissingen is een Syriër aangehouden. Vermoed wordt dat hij rond de kerstdagen een terroristische aanslag wilde plegen in Europa. De Syriër zou volgens het Openbaar Ministerie lid zijn van Islamitische Staat. Hij blijkt al op 18 december te zijn aangehouden, maar het Openbaar Ministerie heeft dat nu pas bekendgemaakt. De Algemene Inlichtingen en Veiligheidsdienst, de AIVD, kreeg de man in het vizier nadat hij op social media uitlatingen deed over het plegen van een aanslag. Hij noemde daarbij geen concreet doelwit. De provinciale subsidieregeling HELP, bedoeld om leegstaande panden nieuw leven in te blazen, blijkt succesvol. De provincie Zeeland gaat de regeling in 2026 daarom opnieuw openstellen. In de afgelopen 5 jaar zijn dankzij deze subsidie ruim 330 woningen gemaakt in panden die anders verloren zouden gaan. Hier in Zierikzee kennen ze veel historische panden, eigenlijk door onze hele provincie heen. Maar veel daarvan staan ook leeg, want het onderhoud kost erg veel geld. En daarom helpt de provincie Zeeland met onder andere dit pand een nieuwe bestemming te geven. Ja, met een likje verf, daar red je het zeker niet mee. De voorgevel van het pand dateert al uit de 14e eeuw. Het gebouw heet ook wel Huis de Hanen en is wellicht het oudste woonhuis van Nederland. Het zal ongetwijfeld wel een belangrijke functie hebben gehad op een of andere manier, want het is een hele rijke gevel. Daar is geld aan uitgegeven, laat ik het zo stellen. Dat is niet een doorsnee burgermanswoning, zeg maar. En ja, door de eeuwen heen altijd op een of andere manier bewoond geweest. Altijd wel, denk ik, door de bobo's van de stad. En ja,
nu leeggekomen, staat alweer een jaar of 10, 12 leeg. En de gemeente wilde er vanaf. Moet je wel voor goede huizen komen, wil je hier betaalbare woningen van zien te maken. Daarom bedacht de provincie Zeeland voor onder andere dit soort panden een subsidieregeling. De helpregeling is ondersteuning bij initiatieven om panden die niet bestemd zijn voor wonen, om te turnen naar wonen en om te bouwen naar wonen, dusdanig dat daar woningen in gerealiseerd kunnen worden. En dat kost geld natuurlijk. En op het moment dat die business case niet helemaal rond te breien is, komen wij helpen. Zo heeft de provincie Zeeland in 5 jaar tijd hiermee 330 woningen extra kunnen realiseren binnen bestaande gebouwen, waar anders dus niks mee zou gebeuren. Dit pand in Zierikzee kreeg het maximum wat per project aangevraagd kan worden, zo'n €200.000. Zonder deze subsidie had het niet gekund. Ten eerste heb je die subsidie nodig en ten tweede is zelfs met die subsidie wordt rendement maken in zo'n pand als dit. Wordt lastig, ja. En dat kennen ze hier ook in Ierseke. Want omdat ontwikkelaars normaal gesproken met dit soort panden geen winst kunnen maken, gebeurt er zonder deze subsidieregeling weinig. Zo was dit een vervallen cafetaria en stond al een poos leeg. Maar nu worden dit dus 7 woningen dankzij de subsidieregeling. Door deze subsidie hou je de appartementen wel betaalbaar. Sowieso zijn 6 van de 7 woningen zijn betaalbare woningen. Die vallen in dat segment. Dus door de subsidie kun je wel je prijs fatsoenlijk houden natuurlijk. Nou, het is natuurlijk hartstikke fijn dat we op deze manier ook betaalbare woningen kunnen ontwikkelen. Want dat is precies hetgeen we in Zeeland behoefte aan hebben. De regeling is volgens de provincie dan ook een succes. En de gedeputeerde wil de regeling met nog eens 5 jaar verlengen. Ja, ik vind het een heel goed initiatief vanuit de provincie. Zeker ook om de verstedelijking, dus verstedelijking van het buitengebied, om dat tegen te gaan. Vind ik zelf het een goed initiatief om dus panden in de kernen om te turnen naar levensloopbestendige woningen, waar dus veel vraag naar is. In Ierseke zullen de eerste bewoners binnenkort al in een woning kunnen. In Zierikzee zal dat eind volgend jaar zijn. We tellen de laatste uren af van 2025. Zoals het er nu naar uitziet, gaan we voor de laatste keer vuurwerk afsteken. Maar er zijn natuurlijk ook andere gebruiken rond oud en nieuw, zoals de traditionele lawaaitocht in Rijmerswaal. Ruim 100 jongeren scheurden door de straten met auto's en brommers zonder uitlaat. Normaal gesproken is dat verboden, maar 1 keer per jaar ziet de gemeente Rijmerswaal dat door de vingers. Zoals hier in Krabbedijken. Elk jaar hebben we een grote groep met brommers. En de jongeren die geen brommer meer hebben, die kopen meestal een auto. Daar halen ze de uitlaat af en dan rijden ze achteraan mee in de groep. En zo gaat het van generatie op generatie. En nu mag je een keer zonder uitlaat rijden en dan is het toch een leuke gelegenheid. Ja, traditie. Gewoon pure traditie. Het is traditie van Rijmerswaal en ik zou het niet kennen zonder. Dat maakt het juist zo leuk. Ik denk dat er zo 120 man was. Iets minder dan vorig jaar, maar het was super gezellig. En een beetje botsen met de auto's hoort erbij. Al was het ook hier vanochtend spekglad. Mijn vriendin die is op de mel gegaan, die is gevallen. En de remkabel was gebroken en ik vloog er bijna overheen. En het zusje van mijn vriendin, die ging ook bijna. Ja, het was op kruiningen, daar kon je precies zien waar je wel en niet gestrooid was. Ja, het was toch eigenlijk wel een beetje glad. En ook de oliebollen horen erbij natuurlijk. Bij de eigenaresse van het pannenkoekenhuis in Westerschouwen stond vandaag het zweet op haar voorhoofd. Want ze verzon een actie waarbij mensen oliebollen konden doneren aan eenzame ouderen. Maar die actie is totaal uit de hand gelopen. Sterker nog, ze kan geen oliebol meer zien. Bestelling na bestelling na bestelling. Mensen hebben naast hun eigen oliebollen 11 massaal gedoneerd aan eenzame ouderen. Had u verwacht dat het zo uit de hand zou lopen? Wel gehoopt. Verwacht vind ik altijd heel lastig, maar wel gehoopt dat het zo zou uitpakken. Ja. Een paar weken terug las ze in de krant dat eenzaamheid bij ouderen groeit. En dat raakt mij heel erg. Dan denk ik van, dat is niet nodig, hè? We kunnen het beter met elkaar doen. En zeker in deze tijd van het jaar. Dus nam ze het heft in eigen hand. Wat betekent dat ze vandaag in rap tempo even een sprintje trekken. honderden oliebollen moet inpakken. Om ze vervolgens te bezorgen. Een race tegen de klok. Ik kan geen oliebol meer zien.
Maar als het dan eenmaal is gelukt, Goedemiddag allemaal. Hallo. waren het die paar druppels zweet meer dan waard. Smaakt het lekker? Je zag die mevrouw denk ik ook genieten ervan. Buiten dat het genieten van de olieborrels, maar ook een stukje aandacht weer dat ze krijgt. En daar doen we het uiteindelijk voor. Hierna werd er nog bezorgd in Bruinisse, Ouwekerk en Nieuwekerk. En nu kan ook Gaby, moe en voldaan, oud en nieuw vieren. Het was vandaag in Zeeland een mooie en koude winterdag met veel zon. De stevige noordoostenwind zorgde toch voor gevoelstemperaturen ruim onder het vriespunt. Na de verraderlijke gladheid van vannacht en vanochtend kwam de zon er soms even bij. En er waren ook nog enkele buien met een regenboog. En vanavond en vannacht is het meest droog met wat meer wind. Morgen staat er windkracht 4 tot 7 en dan zijn er af en toe buien. Later mogelijk ook met hagel en windstoten. Maximum morgen, nieuwjaarsdag, rond de 6 graden. Vrijdag in het weekend is er af en toe zon met enkele winterse buien. Met vooral in het weekend ook kans op sneeuw. En meer nieuws uit Zeeland op onze site, onze app en onze social media kanalen. Op Facebook, TikTok en Instagram komt politieagent Remy Zoutenwelle nog wat langs met tips voor het oude jaar. Oudjaar is ook een tijd van samenkomen. Happy New Year! Happy New Year! Zeker om 12 uur met een bubbeltje en vuurwerk. Hey, Remy hier. Ga jij met oud en nieuw ook vuurwerk afsteken? Remy veilig de jaarwisseling door. Vanaf vanavond 6 uur mag je vuurwerk afsteken. Tot morgen 2 uur. Draag een veiligheidsbril. Ga geen synthetische kleding dragen. Dat smelt, dat gaat op je huid zitten. We hebben ook mensen die speciaal voor het vuurwerk ingezet worden. Als wij iemand kunnen pakken, dan pakken wij ze natuurlijk ook. En tot zover deze Zeeland Nu. Namens iedereen bij Omroep Zeeland een heel fijne en veilige jaarwisseling gewenst. Heel graag tot morgen in het nieuwe jaar.